Nou, op dat figuur op die surfplank en ik ben hartstikke gelukkig. Morgen! Nou, je bent godverdomme nog niet aangekleed. Jij gaat niet een rondje rennen. Hallo! Nee, maar wel gaan roken! Gaat liggen, schat. Ga bij Koning even een bakje drinken. Jawel, maar daar hou ik niet van. Sesam, open nu! Nou, hallo jongens, leuk dat jullie allemaal weer kijken naar mijn nieuwe vlog. Wat hebben we allemaal gedaan van de week? Nou, ik heb even koffie gedronken bij mijn lieve vriendin Francis. We hebben van het weekend opgetreden. We zijn bij 538 geweest voor de runloop voor het Prinses Maxima Centrum. Dat was ontzettend leuk. Ik heb daar nog een paar liedjes gezongen. Ach ja, we zijn nog even in de PC Hoofdstad geweest. En wie kwamen we daar tegen? Onze lieve vriendin Connie, die ik al langer dan 40 jaar ken. Hey, buddy. Kom. Kom. Kom dan. Hey. Zo jongens, is er nog wat? Iets heel leuks voor jou gebracht. Wat denk je dat het is? Nou, als ik de vorm zie, dan zal het wel een tekstboek zijn van de toppers, of niet? Mm-hmm. Dit zijn alleen mijn eigen liedjes waar ik aan mee moet werken, toch? Ja. Ja, het is helemaal niks, joh. Dit is voor je auto, een UBC. Ook heel goed. Nog een iPadje. Jij als enige heb jij nog een iPadje. Ja, maar die gebruik ik ook niet meer. Ik gebruik geen iPadje meer. Daar heb ik het altijd wel gebruikt. Maar als ik hier dat dingetje heb, die kan ik binnen gebruiken en in mijn auto. Dus dan gebruik ik toch gewoon dat sticky. Is toch prima. Dan heb ik weer wat te doen tot half mei. Ja. Jezus, nee. Maar goed jongens. Superleuk. Het ziet er wel heel leuk uit. Club Tropicana, vind je niet? Die poster, die uitlading vind ik echt top. Ja. Nou, op dat figuur op die surfplank en ik ben hartstikke gelukkig. Nou, doe mij maar een koffie en een glas water, alsjeblieft, Louis. Dat is wel weer veel, hè? Maar jij kent toch al het repertoire? Veel ken ik wel, maar natuurlijk niet alles. Nou, ik ben even kleding aan het doorpassen voor het programma Al Wat Een Jaar, samen met Chantal en Ruben. En ik zit iedere keer weer hier in die garderobe te kijken waar ik zo blij van word. Maar het houdt niet op. Ook weer leuk. Wie heb het gedragen? Waar komt het vandaan? Het is echt absurd. En dan die schoenen. Tot Sint-Jutemus. Leuk hè. Hier hangt gewoon 50 jaar show. Bis. Hier in Aalsmeer. Absurd leuk. Tadaa. Tadaa. Over oude schoenen gesproken. Nou kijk, en deze twee heren die draaien al jaren de scepter hier in Aalsmeer. Die weten waar elk kraaltje hangt, elk schoentje is, elk cintuurtje op hartje hangt. Nou, ik vind enig. Wij zijn klaar, hè? Wij zijn klaar. Yes, sir! Morgen! Nou, je bent godverdomme nog niet aangekleed. Waarom ben je nog niet klaar? Nou, omdat ik gewoon nog niet klaar ben. Weet je waar je erin moet nu? Ja, je bent hoofdingang, dus we moeten eigenlijk kijken of hier ook ergens. Ja, is achter die vrachtwagen zit je meer. Hier. De voor of erachter? Wat zo? De voor. Ja, daar staat ook wel. De voor is een beetje. Nee. Hier was het. Hier is daar was de deur open hoor. Hier is het. Nee, hier is het niet. Nou, jezus, wie nou nog verder? Nou, dat is normaal joh. Ja joh. Goedendag. Hoi. Wie goed? Hoofdstaat. We moeten bij hem. Ja, oké. Hij stond goed te kloppen, ja, ik zag het wel op televisie. Leuk hoor. Leuk. Kom maar, je kan ook in de finishvak zo meteen nog onder de 5 jaar boven stroken. Hoi, hoe is het? Jouw handen, jij. Voor wie is het nog vrienden? Voor mijn zin. We gaan er een feestje van maken. We moeten nog even lopen.
gaan zingen, dus de een zingt, de ander loopt. Je moet het een beetje verdelen, weet je. Lekker bezig. En hoe is het op de tribune ook gezellig? Wat een enthousiasme zeg. Ja, ik vind het heel. Ik ben altijd dol op stadions. Maar goed, dan gaat het niet om. Het gaat niet om mij. Het gaat om het hele gebeuren. Ik zie dat Tim ook meeloopt. En dat is, ja jongens, dat gaat hartstikke goed. We doen nog even een liedje. En het mag nog steeds gestreamd worden. Maar het plaatje is al heel veel gestreamd. Door het feit dat jullie mij zo ontzettend hebben gesteund. Het heeft wat gekost, man. En die twee motten, die wonen daar pas. Superleuk, dank u wel! Laten we over Gerard Joling! Yeah! Ik zie dat het goed gaat. Leuk, superleuk. Ja, ik was echt gewoon... Het is, de temperatuur is gewoon koud. Ja, even langs Frenny. Frenny is in de bar. En ze had een cadeautje voor Wino, een cadeautje voor mij en een cadeautje voor Joke. Waarom werk ik eigenlijk ook niet? Nou, omdat ze het zo leuk gehad hebben met ons in Oostenrijk. Oh, kijk, dat is... Het. Nou, wat gezellig. Oh. Dit ja! Gezellig, hè. Hallo! Hoi wijven! Goed. Zitten jullie weer lekker aan de stem? Ik heb een leuk cadeautje voor je. Voor mij? Wino, ja. Goed hoor. Ah, kijk hier, kom dan. Maar nu moet je het wel op je merk. Dit is nog van de wintersport. Wat rocken we daar altijd? Rothschild. Kijk eens even. Nou ja, dat is nog wel niet... gek. Ja, en even Wino, Wino! Kom eens bij mama. Bedankt voor de leuke wintersport. Bedankt voor de scheten. En jij bedankt voor de... Ik heb niks gedaan. Nou. Nee, heb ik ook tegen Ik heb het niet gehoord. Dankjewel, schat. Dankjewel. Als je mama belooft, nooit meer een scheten. Hij heeft niemand gehoord. Nee, maar wel geroken! Je hoeft ze niet eens te horen, hoor. Die stinkschoenen van hem. Zo. Je proeft ze gewoon. Er zijn er twee potten. Weg. Deze gaat hier staan zeker. Zet je hem op de stoep, knipperlicht. Voor die zilveren auto. Met knipperlicht zet je hem hier aan. Oh. Nee, dat kan niet. Dat gaat niet meer mis. Ik vind het ook zo gaaf om daar. Hier wordt toch blij van? Even kijken binnen. Ik mag het niet zeggen, maar ze zijn van god los met de prijs hier. Nee, maar dat scheelt. Dat zie je als we gaan on the white top. Zeer het Riedon. Ab El Kader is heel lekker. Word toch blij van al die kruisjes? Ja, super leuk. Dat is ook leuk, Wien. Ja. Vind jij ze van? Ja, even deze. Deze neem ik mee, voor bij mijn cycle van
En twee van die oranje. Fijn weekend. Fijn weekend. Doei, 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 doei. Super bedankt. Tot ziens, hè. Okay. Dankjewel. Doei, doei. Eens deze kant doen en de andere kant. Ja, kan het toch zo lopen, lopen zo naar Thomas? Ja, Thomas zit aan het einde hier. We kunnen toch zo een rondje lopen? Die kant. Oh ja, linksom en dan weer rechtsom. Ja, linksom en dan weer rechtsom. Heel goed. Ja, ik kom bij je concert volgende week. Oh, gezellig. Doe nog even voor mij. Mij? Nee, nee, klopt. In mei. Leuk, ja. Ik kom bij je staan. Gezellig. Super cool. Houden de boel veilig. Een soort van muziek. Bij Hermes. Normaal. Wie nou? Hey, wat een nieuwe wiepels allemaal, hè? Niet normaal, hè? Waar loop je nu heen? Gerard. Sorry? Waar loop jij nu? Nou, ik ga even in de zaak kijken waar ik mijn presentatie had in november van. Ah, oké. Okay. Waar denk je dat die is dan? De rechtdoor lopen dan. Ja, doe maar. Ja. Ik denk dat we Connie Breuk ook op visite gaan. Wat denk we jij? Komen nu bij Connie uit, dat is precies aan de andere kant van de straat. Dus waar we de andere moeten. Kant daarom? Ja? Daar is Eigold van Thomas en daar is Connie. Oh, dan loop ik dus verkeerd. Ja. Oh, ik denk je gaat naar Connie. Ja, dat vind ik ook leuk, maar. Niet nu? We kunnen even kijken. Ja, we gaan nog even aanbellen, hoe leuk is dat? Hier zo is het, hè? Ja. En dan heb je hem! Oh nee. Jawel. Ja. Zijn bij mij te bellen? Nee, we waren even. Ja, ik zat jou te bellen. Maar dit ding staat voor de deur, maar het ging om het feit. Ik zat koffie, ik zeg, we gaan even langs Connie. Ik ga nu naar beneden, dan gaat de deur open. Gaat liggen, schat. Hoi, hoe is het? Goed met jou. Goed. Kom je even koffietje doen? Ja, als het kan, als het uitkomt alleen. Alleen als het uitkomt. Ga bij Connie even een bakje drinken. Dat toevallig dat ze eraan komen, hoor. Maar echt toevallig. Die kennen we al zo lang, Connie. Oh. Hoe lang ken je haar? Even kijken. Ik was nog niet bekend. Ik ben al, ik denk, 4, 45 jaar. Ik kreeg gisteren nog een filmpje van haar opgestuurd. Bij het liedje Don't Pull the Trigger on Me, daar figureerde ik. Komt ze uit private jet en dan lopen wij er allemaal een keer als belangenregenjassen met een hoed bij. En ja, dan denk je, jeetje, wat gaat de tijd snel. Maar het is heel leuk. Maar zij is niet veranderd in al die jaren. Ja, ik helaas wel. Deur open. Alles gaat hier automatisch. Nu nee, knop. En weg. Nou, dat was toch even leuk? Heel gezellig weer. Maar jullie kennen elkaar al 100 jaar, Gerard? Ja, langs 40 jaar. Ik heb vroeger nog bij haar koortjes zowel ingezongen als op televisie gedaan. En ik weet nog dat zij trainde. Bij Interlinde. Die wilde mij toen ook hebben. Ik was nog niet bekend hoor. Ik danste alleen bij de Tros op 50 en Toppel. En toen, ik heb haar vaak op zien treden in Noord-Holland. En ze had nu ook een filmpje op haar Instagram geplaatst en dan stond jij te dansen. Ja. Nou, dansen, daar figureerde ik met nog een paar jongens in een zwarte lange regenjas met een hoed op. Don't Pull the Trigger on Me. Dat was toen een liedje wat van haar uitkwam. Veronica Muziekland. Dus dat was heel leuk. Hallo! Ja. Hoi hoi! Godverdomme, wat moet je bij jouw auto nee, doen? Ik ben op de planten achter in die auto staan. Nee, ik ben heel rustig. Het zal met jouw auto niet gebeuren. Altijd bij een andere auto, anders een troep. Jawel. Maar daar hou ik niet van. Ik ben heel zuinig op mijn eigen spullen. Je hebt je eigen spullen, ja. Nee, of die van een ander ook. Ja? Nou, ik hoor het. Ik heb 4 planten gekocht, die liggen nu al dichtgelacht. Nee. Maar ze liggen wel onder. Nee, ik heb gisteren net die hele auto uit laten zuigen, man. Ik zie ze gewoon staan. Ja, hij ziet ze staan. Ja, het zal je vriend wel zijn erbij ze zien staan. Nou, niet bij mij. Want die planten, dat is echt, die kost hartstikke veel doodzonde. Ja, dat is sowieso veel te duur, die planten. Ja. Bij de hand. Kun je niet eens meenemen? Kan iemand even die planten eruit halen? Die zijn helemaal omgevallen, zeker? Nee, ik ben zuinig op mijn spullen altijd, ja. Ja, maar ze liggen dus gewoon niet omver, daar gaat het mij om. Ik ben zuinig op mijn spullen. Ja. Maar ik ga niet hard keihard rijden met 4 bakken planten. Nee, maar je was toch zelf ook vergeten dat ze achterin stonden? Ja, jij bent een chauffeur, ik niet. Nou. Ik ben de artiest. Nou, ik vind dat ik altijd erg mijn best doe. Vind ik eigenlijk ook.
Dan netjes neerzetten. Ik moet vanavond optreden. Waar moet ik over optreden? Ja. Dordrecht. Ja. Barendrecht. Barendrecht. Nou ja, dat is goed te mag. Ik ga even plantjes neerzetten. Oké. Okay. Gezellig. Goed zo, jammer. Heel leuk. Dankjewel, je boys. Doei, doei, later. Ai, ai. Goed zo. Hey Mark. Hey. Gerwin. Moet je graag zien. Gerwin, ja. Lekker hoor. Nou jongens, ik zou zeggen een hele fijne week. Geniet er lekker van. En je weet, je kunt me ook gewoon volgen via Instagram. En Instagram Story, Facebook, Twitter, TikTok. En ja, de plaat gaat nog steeds goed, de twee motor. Dus je mag hem gewoon blijven streamen. Wij vinden dat leuk en we hopen dat jullie dat ook heel leuk vinden. Tot de volgende keer, bedankt. Een fijne week en een dikke kus van Geer. Doei!